De politie had een 45-jarige man uit Veendam aangehouden omdat hij in Boatestuin een band meelokt had en betaaste. Dat gebeurde tientallen keren in Ljouwert, Drachten, Emmen en Hogeveen. De man had bekend en hij zit vast van verder onderzoek. Over 4 jaar zijn er in Friesland mogelijk 100 grote zinneparken. Parken met meer dan 10.000 zinnepanelen. Dat denkt de energiespecialist Boe de Boer van de gemeente Ljouwert. Er is een subsidieregeling zodat het voor bedrijven en gemeenten financieel gunstig is om in leegstaande bedrijven zo'n park te beginnen. Waadhoeken, Franeker en Nij-Westergo. Inwoners van Noordwest-Friesland mogen uit deze 3 mogelijkheden kiezen wat de nieuwe naam wordt voor de nieuwe te vormen gemeente. Tussen 10 en 30 september mogen de stemmen uitgebracht worden. 80 huizen in Dokkum krijgen mogelijk haar oude historische namen waarom. Namen die het in de rin van de tijd verlengen binnen. Pieter Haan had uitzocht hokke namen er oorspronkelijk bij de huizen jaren. En ik water van de 18e eeuw al in de huizen wennen hebben. Het bloedt joen en vannacht ik droeg. Het is heel bewolkt en het wordt een gratis 10. Morgen droeg en zinnen, wat meer bewolking als joet en dan wordt het 19 graden.